Hoi, ik zou je maar denken, goh, wat dit zijn nou weer in die beam. Stambeam is een soort illustratie van die familieskiedenis. Zeg maar naar dit plaatsje. En ik ben wel nieuwsgierig, hoe ziet mijn familiestambeam eruit? We beginnen met Gijs Mooisma uit het jaar 2002. Dit is bijzonderheden. Ja, vanzelf. Vooral de Gijskennaam, dat begint met diezelfde, de best verneem naar die Beppe. Hij was eigenlijk zo dus dat het iedere keer een stap oorslaat. En dan komt er weer een Gijske nog, want we zitten hier bij Gijske Rijms. En die weer trouwt met Douwe Imkes Kingma. En de heid van Douwe Imkes, dat weer een bijzondere figuur. Want die is squallenmaster en dwarpsduchter in Beerswest. Nou, die mensen die worden ervoor gekozen omdat ze dan wat toeker en wat slimmer zijn dan de rest van het dorp. Oh, daar heb ik het van dus. Wat die mannen dienen, dat wie een eigen gerucht spreken, bij ruzies en geschillen in het dorp. Er zijn een heel protte Gijskes en verder zit er een dwarpsjochter in mijn familie. Wel heel vet.